laat ik vooropstellen, we zijn heus niet tegen woningbouw. Alleen de manier waarop dit nu gebeurt, er zijn genoeg andere mogelijkheden in Kolm. Geen uitbreiding, maar inbreiding. Dat zouden de inwoners van de wijk onder Tieseline in Kolm graag zien willen. De gemeente Noord-East-Friesland had plannen om nijbouwwenten te realiseren op het stuk groen onder de randen van het dorp. Maar dat zochten de buurtbewoners graag oors. Er ligt het oude gemeentehuis, daar zijn projectontwikkelaars ook mee bezig. We hebben het oude Lauwerscollege op de Johan Bogemenstraat. We hebben het oude bandenterrein is beschikbaar, de timmerwerf is beschikbaar, maar dat duurt denk ik allemaal veel te lang. En wij vinden dit gewoon de makkelijkste weg van de gemeente. Wat ons met name steekt is het feit dat wij eigenlijk geconfronteerd werden met het feit dat hier woningen zouden komen zonder dat we vooraf geïnformeerd waren. En we zijn het ermee eens dat er woningen moeten komen in Nederland. We zijn het er ook mee eens dat er woningen moeten komen in Kolm. Maar de vraag is van hoeveel woningen moeten er komen en waarom hier een uitbreidingslocatie. En terwijl er ook nog allerlei inbreidingslocaties zijn die naar ons idee onvoldoende goed zijn onderzocht. De gemeente Noord-East-Friesland had onderzoek gedaan naar het wenverlet in Kolm. De locatie bij de Tieseline is nevens de gemeente dan ook een van de geschikte opties. Het is een ontzettend grote woningvraag. We hebben weer een nieuwe woningbehoefteonderzoek dingen in opdracht van de provincie. En dan juist wel de laatste 4 of 6 jaar. Dan is er gewoon een vraag van ongeveer tussen de 200 tot 250 wenten in Kolm. Deze locatie die hebben we nog in bezit. Dit is nog een uitbreiding van een oudsteek vanuit de jaren 80 en 90. En als dit nou al heeft, has de kwaliteit goedendals en dan has hem goed aanhechten. Op 15 maart komen alle partijen bijeen op de inreunion in de Kolle in Kolm. En wordt er via de praat over de nijbouwplan in het dorp. Ik weet niet wat de gemeente gaat brengen en wij houden ons gewoon oppervlakkig. En ons standpunt is gewoon nog, wij gaan voor inbreiding. En zo moeten we maar kijken wat de mogelijkheden daarvoor zijn. Maar wij zijn sowieso tegen uitbreiding. Het is een schetsontwerp, dus je kan altijd nog wat inschroeven of wat uitkomen. Maar het gaat er wel om, we willen wel het stukje betaalbaarheid component erin hebben. Zowel voor de jongeren, als trostremer, als voor ouderen.